Hey, hou na si besta man. Ik maak me toe je ijsjes koop. Niet van jullie toe je niet. Ik. Mijn andere jafte. Zeker moet het die winkel uit piepkop. Zij komt van broodwinkel toe. Die veel zwak pick-up lines zie. Dat is het voor die jaren. Wacht, ik heb een plan. Los dat. Mij. Wah, dia jalan. Mesti aku sama nak bed. Dus ik zeker die speciale broer. Die wat ik net voor speciale mensen uit die achterkamer uithaal. Ya, ya benina stone. Sien, sy dan net Stoney. Sy's 'n keeper. Ek dan net Coke Zero. En ek siroop suiker. 100% mens. Excuse waarom. Ik heb reeds gestapt bij op zijn toren gehad. Hij zei, ik heb gisteren gezien, weet je ergens A. Ik heb eerst eruit kom in de koek te winnen. Ik is over tweede opgeëindigd. Ik heb toch goed dat koek gewin. Zo is het al reeds geschiedenis aan. Ya, dat was buat kuningan saja siap dah ambil bemos. Ik zie dulu vlek lekker. Is wat? Zij vergeet van koek en koos. Ik heb een Leo titelmerk. Wie wat betekent het? Oh wacht, het schijnt net niet aan, jammer. Oh, jij joke. So apa pikir dia lewat di asing. Dat is de king van die spaza. Nou, zie jij, die is niet zo sterk. Is mijn persoonlijke. Hey, salah drie. Ga je iets koop of gaan jullie lijn? En nou op aan mijn hek. En die, nieuw. Op jou, arm. Ja? Het ik ben niet veel van winkel gaan kopen. Alsjeblieft toch. Lijn. Sana so era klop apa kaya baik sudah. Wat? Alam mun ko may masuk. Gitu. Goed Jacob, als hij zo slim is, kan zij voor mij alle aankoop betalen. Oh my God!